Cada pecador sacuata su picana, cada pecador sa con grandietà. De volgende spreker is Jan Dino, een hardwerkende jonge Antilliaan uit Rotterdam. Wie kent hem niet? Dames en heren, Jan Dino Asboraat. Een hele goede middag Rotterdam. Hoppiepong. Ik zal het kort houden. Voor jullie staat een echte Rotterdammer. Voor jullie staat een trotse Nederlander. Voor jullie staat een jongen die is geboren op Curaçao en trots daarop is. Maar het enige wat zij zien is een Antilliaan. Ik kijk rond en ik zie mensen in de zorg. Mensen zoals mijn moeder. Mensen die elke dag opstaan om onze ouderen te verzorgen, te voeden en schoonmaken. Ik zie mensen die onze straten elke dag schoonvegen. Ik zie politieagenten. Ik zie dokters. Ik zie journalisten. Ik zie bouwvakkers. Ik zie studenten. Maar wat zij zien, zijn alleen maar Antillianen. Ik heb de keuze gemaakt om hier naar Nederland te komen. Mijn voorouders hebben die keuze niet gemaakt. Die keuze hadden ze niet eens. Maar wij wel. Wij hebben die keuze gemaakt om hier te komen en wat van ons leven te maken. Ik werd gevraagd door verschillende media. Prachtig wat jullie vandaag hier doen. Maar had het Antilliaanse gemeenschap niet eerder verantwoordelijkheid moeten nemen? Pardon? Sinds wanneer ben ik verantwoordelijk voor die ene gast die besluit op een dag mensen te gaan beroven? Hij heeft mij niet gebeld toen hij mensen ging beroven. Ik heb hem geen tips gegeven. En toen het hem gelukt was om die 20 euro buiten te maken, heeft hij mij niet gebeld en gezegd: Dino, ik heb 20 euro buiten gemaakt, kom we gaan samen naar Kentucky. Nee, dat heeft hij niet gedaan. Sterker nog, wat hij wel heeft gedaan, hij heeft mij beroofd. Hij heeft u beroofd. Want elke keer als hij besluit om iemand te beroven, berooft hij jou van een goede morgen. Hij berooft jou van een eerlijke kans om zelf te bepalen wat jouw eerste indruk zal zijn. Hij berooft jou van een eerlijke sollicitatiegesprek. Nee, ik ben niet verantwoordelijk voor die ene gast. Ik ben een echte Rotterdammer. Ik ben een trotse Nederlander. En ik ben trots dat ik kom van Curaçao. Moet je heel goed luisteren. Deze boodschap, die is voor iedereen. Mensen zeggen tegen mij: Dino, het is toch bijzonder dat jij als Antilliaan carrière hebt kunnen maken in Nederland. Wij begrijpen dat jij hier in Rotterdam zalen uitverkoopt. Maar toch bijzonder dat het lukt in Groningen, Maastricht of andere kleine dorpen. Dames en heren, laat me heel duidelijk zijn tegen jullie. Ik heb mijn carrière niet gekregen dankzij linkse hobby's. Ik heb mijn carrière niet gekregen dankzij subsidies. Ik heb mijn carrière niet als cadeau gehad. Ik heb hem gepakt. Ik heb hem gepakt. Ik ben keihard gaan werken ervoor. Er is een tweedeling in Nederland. Nee, even nog een applaus. Aan het einde mogen jullie klappen. Er is een tweedeling in Nederland. En die is namelijk dit. Zij zeggen, we hebben twee Nederland. Een Nederland voor de Nederlanders en een Nederland tegen de Nederlanders. Wij staan hier vandaag. Wij zijn hier met z'n allen tegen geweld. Wij zijn tegen haat. Wij zijn tegen een verdeling van Nederland. Wij zijn voor een goede Nederland. Een Nederland waarbij jongeren op straat kunnen spelen. Waarbij onze ouderen veilig op straat kunnen. Waarbij we respect hebben voor elkaar. Wij zijn voor een goede economie. Wij zijn voor vooruitgang. Wij staan hier. Dus ik heb een boodschap voor de rest van Nederland. Waar staan jullie? Verandering begint bij jezelf. Masha, dank u. Een sterke boodschap. Dames en heren, Jan Dino Asboraat. En ik wil je vragen om de declaratie te tekenen voordat je van het podium afgaat. En we hebben hier ook nog de vader, het laatste slachtoffer dat vallen door het geweld vanuit en binnen de Antilliaanse gemeenschap, die ook de declaratie, de Declaration of Peace, komt tekenen. Dames en heren, mag ik jullie horen van Sherwin Doran.
Masha dank. Plaats. Sandino, Montari. Stop the violence. Moe. Sowieso. Stop the violence of start geld, misa. Wat je wilt. Wat je wilt. Stop the violence. Dat doen wij vandaag, 3 oktober, Rotterdam-Zuid. Jij maakt ook een statement. Ik maak een statement, Anton. Wij maken allemaal een statement. En mijn statement is, ik sta hier als Rotterdammer. Ik sta hier als trotse Nederlander, geboren op Curaçao. En wij zijn het zat. Wij zeggen genoeg. En wij zeggen tegen iedereen die in Nederland niks wil bijbrengen, pak je spullen en ga maar weg. Dus in die lijn sta ik samen met mijn vriend Geert Wilders. Als je hier niks bij te brengen hebt, ga maar weg. Heel simpel. Bom, we zijn er bij doen. Amida ginang komen een trotse Rotterdammer, een trotse Nederlander, dan zijn we Curaçao. Want we moeten solamente een boodschap toerin dat je naar nu landen. Kunoki, nog eens nada positivo. Kun je ook naar bewoeltje bij gas. Want die mensen bij Curaçao, bij mij bij Turkije of Marokko of Amerika, minus. Pero si we nog eens nada positivo que naar nu landen, kun je ook naar bij gas. Dat is nog het mismo. Nou, dat is een harde woorden. Voor ons paisanos, misschien hard, maar waar. Kom maar lagen, você bala met de duro. Bala met de duro, bala naar de sala, een zakje naar de hoppi duro. Que men amita klaar kunnen. Amita klaar kunnen toeren na kita neki amita imam met Curaçao, amita Curaçao. Niet Curaçao, pero nós sa maken choice, nós maken choice para biba kinano ulan. Que men nós sta holandês nós sta hoor aqui. Anto nós mister, anto mita piano of bata blanco, bata preto, nós tour te bibano kinang. Que men breng iets positiefs. Anto si bono por, no queda kinang. Bij verpesten bij otro ende. Pas ora e gaina no, roba e hende nang. Not solamente na roba e hende, na roba ami tambe. Na roba ami die een goede morgen, een eerlijke sollicitatiegesprek. Na roba ami die een eerlijke eerste indruk. Que men na roba solamente e persona in een steegje noche Marduga, dan roba mi dam. Que men na sempre lá para duro, se não quer assim nada na direita que na Holanda, que boko na mobile. Tá basta wo. Klaar. Basta. Bye gas. Bye. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad. Mi mesterta mi mesterta mi mes. Sogno sognata assimilo che mi dà. Acana mi son, manema desea. Y no porta bon pon otro, acto negligia mi mes. Mi mesterta mi mes. Mi que está feliz, mi que entregar mi libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa' conquistar, ta guarda arriba mi portero de llamar, y mi no que queda atrás. Tanta oportunidad, tanto en mí por triunfar, lo me sigue por va. Si me extermino baizo, o ayudo de Dios, no me enfrenta maldad y celebra bondad. Mi mester ta mi mes, mi